De Surinaams-Nederlandse rapper Dennis Bouwman, meer bekend als Def Rhymes, is vandaag in Suriname ter aarde besteld. Vorige week heeft Nederland in Rotterdam afscheid genomen van de rapper, die is overleden aan chronisch hartfalen. Hij wachtte de afgelopen 4 jaar op een mogelijke transplantatie die jammer genoeg niet aankwam. Bouwman leefde de afgelopen jaren met een steunhart en hij had de wens uitgesproken om naar zijn geboorteland Suriname gebracht te worden voor zijn laatste rustplaats. Zijn nabestaanden hebben hun krachten gebundeld door middel van een GoFundMe-campagne om deze wens in vervulling te laten gaan. Def Rhymes bereikte de leeftijd van 53 jaar en werd vandaag begraven te Renieshof.